dat ik zo bescheiden ben. Allemaal mooi met gouden wielen en die vleugels zo. Oh, het is prachtig. Dat is mijn bescheidenheid. En dat siert mij. Bescheiden of niet, de reunie staat nu op Videoland. Tijd om te horen hoe de housewives terugkijken op hun deelname. Ik ben gewoon altijd mezelf geweest. En natuurlijk heb ik heel veel foute uitspraken gehad, maar ik heb nergens spijt van. Alsof we naar de gevangenis gaan in Frankrijk. Dames, daar gaan we, hè? Enkelbandje om en hup in de bus. Voor mij was wel onze girlstrip. Ja, dat was wel echt heel erg leuk. Als je zoveel uren en dagen met elkaar bezig bent. En ook natuurlijk de safari party. Ja. Bij Petrushka vond ik ook ontzettend leuk. Zelfs in de tent zal het de dames aan niks ontbreken. In de serie ontstonden nieuwe vriendschappen. De vraag is, hoe hecht zijn die relaties nu de camera's zijn gestopt? We spreken elkaar nog en gaan we lekker samen naar events. En dat is wel fijn dat het een mooie vriendschap is ontstaan. Wij bellen elkaar elke dag. Toevallig was ik gisteravond nog bij haar op een verjaardagsfeest. En Marjan die komt natuurlijk wel over als een typetje in de serie, maar ze is privé ontzettend hartverwarmend. Er zijn ook mensen die meteen zeggen, geef die twee een eigen show. Ik denk dat dat er wel van gaat komen, ja. Wij hebben wel wat plannetjes, maar goed, we gaan nog niks verraden. Maar ik denk wel, als je ons twee samen neerzet als een typetje, dat dat wel een succes gaat worden, ja. En zien we ze terug in een mogelijk tweede seizoen? Ja, ik wil er nog wel even over nadenken. En, aan de ene kant, ik vond het een geweldige ervaring net als Brigitte. Maar ja, dat kost heel veel tijd. Ik had het niet willen missen. En mocht er een seizoen 2 komen, ga ik ook zeker door. 3.